Herk in 5 woorden, alternatief muziekfestival, hart voor muziek, lokaal en vooral heel gezellig. Rock Herk is het oudste alternatieve muziekfestival van het land. Sinds 1983 vond de eerste editie plaats. Het wordt georganiseerd door mensen met een hart voor muziek. En dat toont zich in het feit dat we steeds op zoek gaan naar jong en onbekend talent in combinatie met de grote headliners die we ook elk jaar naar Hergestad halen. De komende weken en maanden zijn we nog vooral bezig met de afhandeling van Rock Herk 2017, want dat ligt nog maar enkele weken achter ons. Maar tegelijkertijd zijn we ook bezig met Rock Herk 2018, want dat wacht niet tot volgend jaar. We zijn bezig met de eerste bands te programmeren en daarnaast zijn we ook de krijtlijnen aan het uitzetten voor het festival zelf. Gaan we naar een extra podium, gaan we naar een extra dag, dat zijn allemaal dingen waar de komende weken en maanden over nagedacht wordt. Het is geweten dat Rock Herk in 2011, 12 en 13 een aantal heel moeilijke jaren heeft gehad. Zelfs zo erg dat we eraan dachten om met Rock Herk te stoppen. We hebben toen nog een laatste wandelspoging gedaan om Rock Herk opnieuw op de wereld te krijgen via een crowdfundingactie. Dat is toen een enorm succes geworden. We hebben daar toen een heel aantal fondsen binnengehaald om terug een doorstart te maken. En sindsdien gaat het Rock Herk eigenlijk voor de wind. De laatste 3-4 jaar is Rock Herk terug opnieuw uitgegroeid tot een bloeiend festival met een vaste plek in het Belgische festivallandschap. Rock Herk wordt geïnspireerd door Limburg op 2 manieren. Enerzijds door de festivalbezoekers zelf. Die komen van heinde en ver naar Rock Herk, maar de grootste groep zijn toch altijd de Limburgers. En we proberen vooral naar die mensen te luisteren, naar hun reacties, naar hun opmerkingen. En anderzijds leeft alternatieve muziek natuurlijk heel sterk in Limburg, vooral door de Musicodroom en de PXA Music. En we proberen de banden met die organisaties zo kort mogelijk te houden en met die mensen te praten. Om ook op die manier onze programmatie dan vooral te beïnvloeden en we laten ons daar ook door inspireren.